ablatie is het behandelen van hartritmestoornissen met een katheter in het hart. En dat is belangrijk omdat veel patiënten hier op Curaçao daar last van hebben en wij deze behandeling nog niet konden aanbieden hier in het ziekenhuis. We hebben hier eigenlijk een hele nieuwe CAD-kamer. Dat is natuurlijk met de bouw van het ziekenhuis hier gekomen. En wij kunnen eigenlijk alle soort hartpatiënten hier behandelen. Maar deze specifieke behandeling die we hier gaan doen voor het boezemfibrilleren, daarvoor moesten we mensen altijd naar het buitenland sturen. Met alle consequenties van dien. En we hebben als vakgroep en als ziekenhuis besloten dat we dat graag hier willen aanbieden. En we hebben ook ervoor gekozen om dat met de nieuwste techniek te doen. Nou ja, je zegt het eigenlijk al, dat we deze modaliteit nog niet aanboden en bieden hier in de regio. En zeker de techniek die we nu gaan gebruiken, die is eigenlijk veiliger en ook beter dan de ouderwetse techniek. En dat maakt dat we denken dat we daarmee heel veel patiënten hier op het eiland, maar ook in de regio kunnen behandelen. Ik denk dat patiënten hier heel blij van worden en ook vanuit andere eilanden en de regio graag die behandeling ondergaan. Ja. Nou, we hebben gelukkig Dr. Di Tommaso hier. Dat is onze Argentijnse elektrofysioloog die ons komt helpen bij deze procedures. En als team gaan we deze patiënten behandelen. We zijn hier eigenlijk al jaren mee bezig en we hebben veel zaken moeten regelen. En om ervoor te zorgen en te garanderen dat het veilig is voor de patiënten, hebben we een uitgebreide preoperatieve screening, waarin we de mensen zien en de patiënten uitleg geven over de procedure. En we zijn eigenlijk ook al de hele dag aan het voorbereiden om het allemaal veilig te doen met de patiënt. Echt wel mogen we trots op zijn. Nou ja, we hebben stiekem in de afgelopen tijd al heel veel patiënten verzameld voor deze behandeling. En we hebben een grote wachtlijst nu aan behandeling van de patiënten. En ik vermoed dat er van andere eilanden ook patiënten hier naartoe zullen verwezen worden voor deze behandeling. Dat is natuurlijk veel fijner om dat hier lokaal te doen. En ook als regio elkaar daarbij te helpen. En voor de patiënt is het gewoon fijn dat je niet meer naar Colombia moet voor de behandeling. Hola, buen día. Yo soy el doctor Fernando Di Tommaso. Soy cardiólogo, especialista en electrofisiología cardíaca desde hace 30 años y estoy en CMC empezando un programa de electrofisiología que incluye ablación de fibrilación auricular. Y estoy a cargo, soy el responsable del tratamiento de este tipo de arritmia. La fibrilación auricular hoy en día es una epidemia. La padece entre el 1 y el 2% de la población general y el 10% de los mayores de 80 años. Así que cualquier persona con episodios de fibrilación auricular, sobre todo en el inicio, apenas la detectamos, que el nombre es paroxística, este tratamiento puede ser muy efectivo, llegando al 90% de éxito al año en la gran mayoría de los pacientes y con seguridad. Y la expectativa es mucha porque es poner en marcha un proyecto del cual yo soy parte hace poco menos de un año, pero que se viene trabajando desde hace mucho. Hay mucha gente atrás de esto y creo que para la isla, sin querer ser vanidoso, es todo un evento porque empiezan aquí una opción de terapéutica que hasta ahora no tenían, que creo que va a ser exitosa y con muy buenos resultados y la verdad es que tengo las mayores expectativas para hoy.